kunst is om naar te kijken, te luisteren, te ervaren. Maar soms moet je er ook over praten. En zeker met mannen. Mannen van de letteren en het papier. In deze moois ontmoet ik drie ambassadeurs van het woord. Die weliswaar geen e-reader... Mijn bril beslaat. Wat ben je van beroep? Ik zou het niet weten. Heb ik een beroep? Weet ik niet. Ik schrijf gedichten. Schrijven? Ja. Schrijven. Kun je dit geld maar vinden? Oh, dat is altijd weer die vraag. Ja, maar ik ben meteen ook. Zullen we zeggen voor de helft? Ik had Engels gestudeerd in Leiden en toen wist ik niet zo goed hoe verder. Toen ontdekte ik dat de Rotterdamse schrijvers heel bijzondere, inspirerende, ook vrij radicale figuren zijn. Vaandrager, Aapend Mone, Rikus Waskowski. Deelden? Natuurlijk deelden. Dat werd ook een deel van onze missie, om die literatuur te blijven uitdragen. En in deze moois ontmoet ik drie ambassadeurs van het woord, die weliswaar hun e-reader en iPad zijn toegedaan, maar met liefde en zorg Rotterdamse bladeren maken. Ik vind dat bijvoorbeeld Rotterdam drie keer is gebombardeerd. Eerst door het fascisme, daarna door het modernisme en daarna door de stadsvernieuwing. Ja, ja, dat vind ik echt. En daarin zitten heel veel sleutels voor... hoe we het bijvoorbeeld in de toekomst niet meer moeten doen. Gijs de la Rivière, die bracht een vuistdik nummer uit van de Exit-krant. Dichter-schrijver Peter Swanborn maakt het wonderschone Tortuga. En Erik Brus is bij literaire rots in de branding Passionate bezig met het tweemaandelijkse tijdschrift. Hoe oud is dit dan? Nee, dat is uit de jaren 70. Uit de jaren 70? Dus 78. 78, helemaal brood. 1980. Dat staat een Talking Heads entree, 6 euro. Is wat afgepraat over Talking Heads sinds hun debuut. Terwijl de een vond dat de muziek die erg intelligent en moeilijk te begrijpen was, vond de ander weer te veel van punk. En de ander vond het echt underground muziek. Dus dat is een blaadje waar echt van alles in kan. Film, tekeningen, schaken. Ja, dat is ook goed, hè? En onze stadsidealist, Gijs de la Rivière, maakt ook een exit. Eenmalig. Ja. Maar de jouwe zit dan... Dit is nog uit te lezen in een uurtje. Dan ben je al een heel weekend bezig. Ja, hij is wel extra dik, hè? Je moet wel met je tijd mee gaan. Het is een tweemaandelijks literair tijdschrift met een vrij sterk journalistiek karakter. Dus verhalen en gedichten, maar ook artikelen, essays, korte interviews, strips, cartoons. We richten ons erg op nieuwe literatuur, opkomende schrijvers. En op literatuur die echt iets over deze tijd zegt. Die midden in de wereld staat. Dus niet de high art, maar de wat journalistiekere opvatting van literatuur. En ook de connectie met andere kunstvormen. Zoals de jeugd van tegenwoordig. Jongens zijn heel creatief, hip-hop. Maar die jongens zijn heel taalgevoelig. Tortuga is een tijdschrift voor literatuur en beeldende kunst. Ja. Bestaat al sinds 1997. Ja. En je hebt nu geloof ik, je hebt naast het nummer in de hand, dat is nummer 26. Ja. We verschijnen 2 of 3 keer per jaar, soms gaat het mis, we verschijnen maar 1 keer per jaar. Tortuga is schildpad. Ja. En daarom zijn we ook een beetje langzaam soms. Maar we zijn uiterst zorgvuldig. En wij verschijnen op het moment dat we weer een mooie verzameling hebben kunnen maken van mooie teksten, mooie gedichten, verhalen. En mooie beelden, mooie foto's, mooie schilderijen. Die zoeken wij bij elkaar en wij maken dus eigenlijk iedere keer als redactie maken wij een compositie van al het moois dat we zijn tegengekomen. Dit is de nieuw gestarte rubriek Lost and Found. Ja. Dat houdt in dat we gedichten zoeken over Lost en we zoeken beelden, tekeningen, foto's, wat dan ook, over Found. En we nodigen onze lezers, kijkers, liefhebbers van Tortuga, nodigen we uit om daarvoor in te zenden. Dus we zijn... Ik doe meteen oproep bij deze. We zijn op zoek naar mooie gedichten over het thema verlies. Nou, bijna ieder gedicht gaat natuurlijk over verlies. Is het journalistiek? Is het kunst? Is het... Het is uiteindelijk een krant. Een independent krant, zeg maar. En je kan het kunst benoemen. Je kan het zeggen van... het is literatuurallure. Dat maakt mij geen zak uit. Het is
is gewoon een mooie krant geworden. Mooie krant geworden. Ja. Ben trots op. Waarom ga je het niet meemaken? Waarom ga je dat niet één keer in de twee maanden? Nou, ik vind het leuk om zo nu en dan een boekje te maken of een gedrukte uitgave. Hè. En het mooie van papier is, je kan erop staan, je kan hier heel veel vliegtuigen van vouwen, je kan je eigen kont ermee afvegen, je kan het in de zon lezen. Het is gewoon het vasthouden, het tactiele, wat je niet wil missen. Zelfs ruiken, hè, soms. Zelfs ook ruiken, absoluut. Ja, meestal als ik een boek in de winkel koop, dan doe ik echt even dit om te kijken of ik het wel mee naar huis wil nemen. En een verse tortuga, er is niks heerlijker. Dat is absoluut. Het is ook natuurlijk weer de hoogste tijd voor burgerlijke ongehoorzaamheid, want dat is wel ook nodig, vind ik hoor. We moeten gewoon de macht grijpen. Ja, nou, maar dat doen we toch sowieso. Fuck hem. Doris. Oh, je hebt wel mooi. De Ajaxstraat. Ja, die hebben we hier. Echt waar? Ja. Je hebt wel ook allemaal leuke... Dat is de allerkleinste die we tot nu toe gemaakt hebben. Dat is een voorbeeld uit de vestzakreeks. Het is een leuk hebben dingetje. Het is een heel leuk hebben dingetje. Ja, het verkoopt heel goed. Je wilt ook een stukje voorlezen? Een klein stukje voorlezen. Oh. Ik vind dat wel een leuk idee. Het is van een ontzettende kleine rotletters. Ja, het is jouw boekje. We liepen. We liepen door. We liepen door de lijnbaan. We waren stoned. We waren zo stoned als een aap. Ze hingen uren bij de schepen rond. Mijn... Precies, ik kan het echt niet jij zijn. Dat gaat niet lukken. Lees jij een stukje voor. Ze hingen uren bij de schepen rond. Mijn maats bewonderen hun pracht en praal. En s'avonds klonk het vonnis uit hun mond. De zwerver is het mooist van allemaal. De zwerver. Het begin van de zwerver. Ja. Peter Pontiac, dat ben ik echt fan van. Die is echt schitterend. En dit is een van de voorbeelden van de nevenreeks die wij hebben. We hebben daarnaast nog de... Cahier-reeks en de... Kijk eens. Hup, daar zijn ze. Dit is de Cahier-reeks. Ja, dus dit geven jullie uit? Ja, dit geven we uit. En de Testudo-reeks hebben we ook nog. En dat doen we dus als we inzendingen krijgen die te groot zijn voor het tijdschrift. Ja. Te omvangrijk, maar die we dan toch zo mooi vinden. Dat we er een uitgave mee willen maken. Ja. En dan kijken we wat het beste past. Of een Cahier of een Testudo. En dan de schildpadjes. En dit zijn de laatste 10 schildpadjes. Maar het gaat wel per kilo bij jou, hè? Niet per woord, maar per kilo, hè? Ja, gewoon een beetje doorwerken. Mensen die enigszins cultureel begaafd waren en die mijn leeftijd dus hadden tussen 1960 en 1970, maar die wel zijn gebleven in Rotterdam, daaruit is natuurlijk wel een culturele infrastructuur gegroeid. Dus enigszins ben ik, dus mijn generatie, schatplichtig aan de vorige. He? Want ze hadden desnoods ook destijds met z'n allen kunnen zeggen, doei, we verhuizen naar Antwerpen of Amsterdam. Nee, maar door al die blijvertjes is er uiteindelijk iets gegroeid. Dus het is ook een soort liefde naar mijn culturele voorgangers. Dat mensen naar de sportschool moeten, dat is wel duidelijk. Ja. Je moet zorgen voor je gezondheid. Maar je moet eigenlijk ook een uur per dag lezen, een half uur per dag lezen. Moeten. Het zou goed voor je zijn. Ja. Het is een verrijking voor de geest en het helpt je ook verplaatsen in de denkwereld van iemand anders en dat is verrijkend. In die zin is de literatuur goed belangrijk. Voor de hersenen, goed voor je hart. Goed ook voor de relativering en van je eigen egocentriciteit of je eigen... iedereen heeft gewoon sores en shit en het is gewoon goed. Zeker in een tijd waarin mensen zich wat meer afzonderen vaak. Of, nationalisme en nee, je moet de deuren open houden. Moet in het ziekenfondspakket lezen. Bij wijze van spreken. Dan heb je nog, het is nu 8 oktober vandaag. Ja. Als de mensen het zien om 6:30, dan kun je er nog naartoe. Je ziet om 7:30 moet je opschieten. Je ziet om 9:30, dan ben je te laat. Want in de Schouwburg... Ons jaarlijks ging daar maar woorden festival. Het begint met Jules Deelder, Scapino Ballet. Sean Buysman doet een voorstelling. Jongleur met woorden. Uiteraard jonge schrijvers zoals Maatje Wortel, Nina Roos. 8 oktober, je kan er nu nog naartoe. Dat was even snel een reclame, maar dit moet er even tussendoor. Ja. Ik kom uit die hele snelle wereld. Ja, nee, dat is goed. In dit nummer, er staan 24, daar zat nog een speciaal boekje in. Met tekeningen van Piet Rogie, de choreograaf en danser en ook tekenaar. En die had prachtige tekeningen gemaakt.
En die hebben we dan in zo'n apart boekje erbij gevoegd. En zo zit er eigenlijk iedere keer in ieder nummer zit er een extra. Kom, we gaan naar buiten, Gijs. Oké. Rotterdam 2040 is de boek geworden dagdroom van Gijs de la Rivière over de ideale toekomst van zijn stad. Daarnaast rekent hij af met bestuurlijke en stedenbouwkundige fouten die, onder invloed van de handelsgeest, hebben geleid tot het ontstaan van een harde, winderige en te autovriendelijke stad. In een notendop. Ja. Dat is mooi gezegd. Ja. It looks like fucking Beirut here. Wij gaan gewoon door met wat wij willen, een toegankelijk, journalistiek, informerend tijdschrift te maken. Dat heel erg in deze tijd staat. Naatje Wortel, Bret Easton Ellis, John Schorl, Sanneke van Assel, Hans Vagen, de jeugd van tegenwoordig, Robert Vuijsje, Joost Wageman. Ja, dat klinkt behoorlijk tevreden. Moet ik even gaan klagen? Je mag altijd een klagen. Nee, we hebben natuurlijk sinds een paar jaar hebben we ook uitgeverij Douane. We hebben nu op Katerdrecht hebben Tsjechov & Co. Wat een fantastische locatie is als literair café met goede programmering. Dus volgens mij wordt er gewoon goed aan de weg getimmerd. En we hebben nog steeds een aantal literaire bladen. Passionaat is er nog steeds. Tortuga is er nog steeds. Terwijl in Amsterdam al die bladen allemaal stuk voor stuk het loodje leggen. Rotterdam houdt stand. Stoere woorden, heel goed dat je het even meldt. Gijs, we gaan nu een minuut lang allebei in stilte lezen met een achtergrondmuziekje. En we doen net alsof we helemaal weg zijn. Oh, dat is ook leuk. Dat is ook, ja, vind ik dan in. Ook meteen weer leuk. Daar ben jij heel goed in. Een minuut gaat nu in, Gijs. Ja, dat is een strip, die is wel grappig. Het kan u niet ontgaan zijn, een regen van gouden kalveren. 4 keer Rotterdam, Nanoek Leopold, 2 maal. Paleis van Boem, 1 maal en natuurlijk onze eigen Nasreddin. Ik ben een moslim en ik heb een fucking gouden kalf in mijn hand. Te zien volgende week in de bioscoop Lotus, een film die speelt zich helemaal af in Rotterdam. Over eenzame mensen met, ja, onze eigen Nasreddin. Kom. Fantastische acteurs. Ook Joris Smit. En Joris Smit speelt mijn zoon. En die werd genomineerd voor een gouden kalf. Kijk eens wie er is. Hé, hey, daar schat van me. Hé, hey. Hey, zie je er goed uit? Vers van de montagetafel. Rotterdamse filmproducties in offscreen. Op 14 oktober in de Unie. Onder meer een documentaire over Elle Bandita, die overigens de dag erna in Rotown te bewonderen is. We hebben het er net over dat jij dan wel vaak naar Lowlands ging, gewoon als mens. Ja. Maar was jij dan ook echt al op donderdag? Ja, donderdagavond tot maandagmiddag. En dan op de laatste dag je tent in de fik steken. Ja, echt. Hé, maar wat de eerste keer Lowlands, hè, Lianne? Zou je me Elle willen noemen? Oh. Heeft u nog geen kaartjes geboekt voor Dood van een Handelsreiziger? Ach, mensen, alsjeblieft, kom nou. Het is echt geweldig. Herman Gillis, prachtig. En Maartje Teusing. Lekker rachen of een mooie ballad maken. Niets is leuker dan spelen in je eigen beentje. Dus op naar de oefenruimte De Frikandel, waar GR en de Mutations repeteren. Dus we hebben de keuze. Er zijn hier meerdere. Ja, die spelen ongeveer 25 bands. 25? Ja. Nou, het leukste wat je kan bedenken, in een beentje zitten. Ja. Wat is een nummer ook iedere keer anders dan? Ja. Denk ik, je had het net over jatwerk. Toen moest ik denken aan jatwerk, inspiratie. Het is eigenlijk een beetje, je tapt ergens uit. En inderdaad, het zijn vaak
dingen die al min of meer vaststaan en je al gehoord hebt, zeg maar, in muziek of wat dan ook. Dat is wel mooi voor muziek, hè? Het is ook onbenoembaar. Het is een moment, het is een geheim. Ik kan het niet benoemen. Maar wie zijn jullie favorieten nou? Als we toch een paar namen moeten noemen. Paul McCartney. Paul McCartney. Dus ja, voor mij is het toch wel de Beatles. Die is 104, man. Ja, dat klopt. Eminem. Eminem. Ook cool. Ja, voor mij is het wel heel erg relevant. Ik vind een echte kerel gaat in de muziek om te neuken. Gewoon dat die vrouw. Dan denken dat we muzikanten zijn, toch? Hè? Ja. Toch, ja. Gewoon een lekker wijf die vooraan en daar doe ik het voor. Muziek is ook een beetje neuken. Zeg maar. Ja. Seks met je instrumenten hebben, zeg maar. Ja. Jimi Hendrix, seks met zijn instrument. Je moet het doen, je moet er niet te veel over lullen. Nee, je moet het toch doen, ja. Voor mij rust opsteken wat je wil, maar we moeten een keer dat hok in. Ja, dat is. Zullen we dat gaan doen? Gaan we even zullen we gewoon doen. Dit wordt dus het hoes van de cd en van de vinyl. Het houdt je wel bezig, je bent er wel. Ja. Ik wil een beetje repeteren, maar met nummers schrijven, hoes ontwerpen, dingen regelen, is het je baan? Of? Nee, ik wou dat het mijn baan was. Het is een hobby, maar ik wil er wel wat meer van maken. He says, you're bad. Iedere Indo die je kent, die heeft een eigen beentje. Ik hoor het wel heel vaak, ja, ook, ja. Dus het muzikaal zit het in de genen? Nou ja, het is wel zo dat rock'n'roll werd geïntroduceerd door, hier in Nederland althans, door Indo's. Dat was natuurlijk een soort van bevrijding, ik bedoel, de oorlogen daarvoor en dan hier, oké, wat gaan we doen? Let's just make music. Maar vind je het ook het leukste eigenlijk, wat er in het beentje spelen? Ja, gewoon. Ik doe het al vanaf mijn 14e. Dus. Je bent kok eigenlijk. Ja. Meen je niet? Ja. Dat wist ik helemaal niet. Waarom zeg je dat dan niet? Ik bedoel, ik vind muziek leuk, maar nu gaan we het echt. Mag ik hoor? Joe Retro, ook souschef in Rotown. En zijn makkers presenteren op 23 oktober in Club 3 voor 12 hun album As the Wind Turns. Denk aan de seks. Awesome. Ja, baby. 4, 3, 2, 1 en laat los. Ik kom maar hier naartoe helpen. Hai. Oh, weet je jammer. Wat dat kost? Yes. Hartstikke leuk, mannen. Ja, te gek.